vandaag doe ik de Jennifer Lopez look uit de clip Live It Up. En er is een reden dat ik niet het filmpje zoals dit begin, wat je nu ziet, opneem met de eindlook. Omdat ik jullie niet wil laten schrikken. Ik ga namelijk deze look draagbaar maken, maar ook zoals hij in de clip is. En dat is met gele lippen. Dus, nou ja, laten we snel beginnen. Ik begin met de foundation. De Pro Longwear Concealer breng ik als eerste aan. Dan pak ik de Gosh Exceptional Wear Foundation in 01 Porcelain. En deze breng ik de rest van mijn gezicht aan. Oh ja, en ik kreeg op mijn, bij mijn vorige filmpje van Adele op YouTube heel veel reacties of ik geen muziek kon gebruiken. Omdat ze het af en toe wat stil vonden. Maar het probleem met muziek is, leuke muziek, er zitten copyrights op. En dan zit ik met van die standaard deuntjes die andere YouTubers misschien ook nog eens gebruiken. Waardoor je dan ook helemaal in de war raakt. En persoonlijk, ja, dan heb je zo'n afgezaagd muziekje. Ik vind dat niet echt wat toevoegen. Ik denk dat we maar gewoon aan de stilte moeten wennen. Dan ga ik het afpoederen met de Prime & Fine Translucent Powder van Catrice. Deze is los. En oeh! Dan tik ik voorzichtig een beetje in de deksel, want het is mislukte. Nou, een beetje zoals dit. En dan pak ik deze kwast van Real Techniques. En dan ga ik dit aanbrengen op de plekken die ik wat gematteerd wil hebben. Wat gezet wil hebben. Jennifer heeft haar wenkbrauwen eigenlijk heel natuurlijk, dus ik ga ze ook maar, de mijne ook maar heel natuurlijk bijtekenen met de Omega oogschaduw van MAC. En ja, gewoon iets meer, dat ze iets meer volume hebben, iets meer kleur. Ik kreeg trouwens nog vragen over waarom ik mijn wenkbrauwen poeder... Oh, nu ligt hier echt allemaal poeder van de Translucent Powder wat ik heb laten vallen. Lekker. Goed, ik kreeg dus vragen over waarom ik mijn wenkbrauwpoeder donkerder heb dan mijn echte wenkbrauwen. Als je blond bent, of donkerblond, in ieder geval als je niet bijna zwart haar hebt, heel donker haar, dan is het mooist als je wenkbrauwen donkerder zijn. Dus ja, het ziet er zonder make-up misschien, zeg maar, als ik mijn ogen nog niet heb gedaan, wat gek uit. Dat komt ook omdat mijn wimpers blond zijn. Maar ik vind het zelf wel heel mooi passen als alle make-up erop zit. Natuurlijk zijn smaken verschillend en ik vind het ook altijd wel heel erg mooi als ik mijn wenkbrauw heel strak heb bijgetekend. Het kan zijn dat jouw persoonlijke voorkeur daarvoor anders is. Maar heb je dus hele donkere haren, dan raad ik je aan een lichter wenkbrauwpotlood te gebruiken. Nooit zwart. Dus heb je bijna zwart haar, ga dan voor donkerbruin. Maar ben je blonder, dan mag het juist wel een tikkeltje donker. Een heel klein beetje met fling. Nou, de wenkbrauwen zijn klaar. En dan gaan we nu verder met de ogen. Ik breng hier zo'n oogschaduwbasis aan. De Shadow Insurance van Too Faced. Nou, en dan de oogschaduw. En het lastige aan deze clip is dat Jenny, god, alsof het een vriendin is. Het lastige aan deze look in de clip is dat ze echt niet één keer knippert. Er is één moment dat ze, zeg maar, ligt. Dan dat je er van de zijkant ziet. En dan kijkt ze naar beneden. Maar verder is er gewoon niks. Dus ik vind het heel moeilijk om een beetje te weten ja, wat met de oogschaduws te doen. Maar ik denk dat ik wel iets ga vinden wat redelijk dichtbij in de buurt is. Uit het Essence Sun Club paletje nummer 02 Long Beach ga ik deze tweede gouden kleur aanbrengen. En dat doe ik met een hele eenvoudige platte oogschaduwkwast. Deze van MAC. 239. En ik ga even inzoomen, want dan kun je het beter zien. Even kijken. Ja, ze heeft het vrij hoog aangebracht. Ze heeft echt hele bronzy ja, oogschaduw. Dan ga ik uit dit Inglot paletten deze
iets donkerdere kleur aanbrengen. Ook een hele bronzy kleur. En die breng ik ernaast aan. En wat je eigenlijk ziet bij die oogschaduw is dat die loopt echt zo naar deze kant toe. Dan ga ik met deze blending gloss van Real Techniques een beetje in deze kleur. Dit is een iets meer een, ja, ook nog een bruine kleur, meer roestbruin. Ga ik in de arcadeboog blenden. Vanaf buiten. En dan vervaag ik de lijntjes van deze oogschaduw. Uit dit paletje van NYC HD Color 793 Fashion Bootcamp ga ik deze kleur aanbrengen. En dat doe ik hier. Het is een soort highlighter. Die breng ik ook helemaal hierboven naar het wenkbrauwbod aan. Zoals Jennifer dat ook heeft. Dan ga ik nog eens met mijn platte MAC kwast in de gouden kleur die ik nog niet had gebruikt van Inglot. En die breng ik langs de onderste wimperrand aan. En deze kleur lijkt wel een beetje op die van Essence die ik als eerste aanbracht. Maar is net wat intenser. Net wat glanzender ook. Die breng ik dan ook nog een beetje over het goud hierheen. Hier aan op het bewegend ooglid, zodat het nog meer gevangen wordt. De schone blendingkwast ga ik hier de lijntjes vervagen. Dan ga ik met dit highlighter pen van Kiko Perfect Eyes Duo. Ja, deze lichte matte kleur aanbrengen. Helemaal aan de binnenkant van mijn ooglid. Dus op de waterlijn, ook boven. En dat doe ik door mijn ogen dicht te doen. En dat ziet er heel raar uit. En dat komt ook een beetje in mijn wimpers, maar dat is niet erg. Want ik heb nu toch nog geen mascara op. Dat ga ik met deze kleur uit het paletje doen. Zo. Zo, dan ga ik voor de eyeliner. Ik gebruik de Catrice Gel Eyeliner in Blackjack with Goldie Hawn met een kleine gouden glitter. En als je denkt, waarom kijk je dit opzij? Ik kijk niet in mijn camera-schermpje, maar ik kijk naar de foto van Jennifer Lopez. Omdat ik die wel goed in de gaten moet houden. Omdat het soms, hoe moet ik het ook weer doen? En als ik nu, je ziet bij haar eigenlijk nauwelijks eyeliner. Maar ik ga het toch aanbrengen omdat het mooier zit met de nepwimpers die ik zo meteen ook ga aanbrengen. We maken de wimpers af met mascara. De Givenchy Noir Couture Waterproof Mascara in de zwarte kleur. En normaal, of soms dan breng ik mascara voor de wimpers aan, soms na. Ik vind het effect het mooist als ik het na de wimpers doe. Maar als ik het ervoor doe, dus voordat de nepwimpers erop zitten, dan kan ik de nepwimpers nog een keer gebruiken. Oh, en deze nepwimper laat nu los. Deze moet ik dus opnieuw gaan opplakken, die nepwimper. Beetje stom. Ik doe dat zo. Ik laat even de mascara drogen. Voor de onderste wimpers heeft Jennifer Lopez duidelijk van die kleine plukjes nepwimpers. Die heb ik wel, maar alleen voor boven. En ik weet niet of ik ze kan knippen of zo voor de onderkant. Ik heb er nog geen ervaring mee, dus dat doe ik even niet. Ik ga gewoon plukjes mascara aanbrengen, zodat dat effect ook een beetje bereikt kan worden. Een beetje klonterige mascara. Daarom gebruik ik ook juist deze, omdat deze best wel dik is. Ik ga de eyeliner weer eventjes wat aanzetten. Deze is weer wat vervaagd met de nepwimperlijm. Maar wat je bij Jennifer ook vooral ziet is dat ze een heel mooi bronzen oogpotlood heeft gebruikt. Probeer ik even deze van Barry M. En dit was de Bold Bronze Waterproof Eyeliner van Barry M. Pak ik weer heel veel de mascara erbij. Nog eens een keer die wimpers echt in plukjes. Dus niet de volledige wimpers, maar echt wat zij ook heeft, plukjes aanzetten. Met een wattenstaafje maak ik het een beetje schoon onder het oog. En zodra de mascara helemaal droog is,
breng ik daar ook nog wat oogpotlood aan. Met het Berry M potloodje en door mijn kin in te houden kwam ik daar goed bij. Ga ik langs de onderste wimperrand. Nou, ze zijn verloop met heel mooi bruin. Ja, lekker gebronsd. Ze ziet er gezond uit. Alsof ze lekker gezond heeft. Nou ben ik van mezelf heel erg bleek. En dat vind ik helemaal niet erg. Maar om deze deze hele make-up look toch nog een beetje te laten lijken. Ga ik mezelf ook wat bruiner proberen te laten te lijken. Iets meer Jenny van der Blok. Dus dat doe ik met allereerst deze matte bronzer van NARS. Om even wat te contouren. Maak ik af met deze bronzer van Gorsh. Dit is de Giant Sun Powder. Dit is een hele grote bronzer. En die ga ik voor glow ook plaatselijk op mijn gezicht aanbrengen. Als eerste op mijn jukbeenderen. Dan blend ik dat een beetje in met mijn blending kwast. Pardon, met mijn foundation kwast. En dan voor nog meer highlighter deze kwast van Real Techniques met de e.l.f. Shimmer in Gold. En de kwast die ik net gebruikte was een kwast van MAC. En een blush kwast ook van Real Techniques. En ja, warme gouden glans. Brug van haar neus. Dat heeft zij heel duidelijk. Ik zie het ook hier wat glans zitten bij haar. En verder hier. Nou, we zijn eigenlijk bijna klaar. De lippen moeten alleen nog gedaan worden. En in de clip zijn die net als de nagels geel. En ik ga ze ook geel maken, maar om de look toch nog een beetje draagbaar te zijn, ook een draagbare optie te geven, zal ik ze eerst een neutrale tint geven. Dus dan is het gewoon een make-up look die je ook overdag kunt dragen. Natuurlijk is de oogmake-up wel vrij dramatisch, omdat het zo hoog geblend is. En natuurlijk met de valse wimpers en heel veel bronzer. Maar het gaat. Ik bedoel, geen lipstick is toch wel even wat anders. Dus ik breng MAC Angel aan. Een typische Jennifer Lopez kleur. Het is een lipstick die Kim Kardashian veel draagt. Dus het is ook al een heel gebronst, glamorous type, net zoals J.Lo. Dus dat is de draagbaarder versie van de Live It Up Jennifer Lopez make-up look. Nou, lippen. Ik ga als eerst een beetje de omlijning doen met dit potlood van Hema. Chalky Eye Shader. En dit is een potlood uit de zomercollectie. En voor de ogen oorspronkelijk, maar waarom kan ik niet voor de lippen? En ook dit geeft nog niet genoeg dekking. Dus daarom komt er nog iets anders overheen. Nu ga ik dit product van Essence gebruiken, de Color Arts Lip Base. En hiermee kun je van oogschaduws lipproducten maken. Wat ik doe is ik breng een beetje op de rug van mijn hand aan. En dan ga ik daar een gele oogschaduw, zoals deze van Inglot, in doen. Ik kan het niet laten zien op film. Maar ik schraap er een beetje van de verpakking af. En dan zorg ik dat die op het vloeibare komt. Deze grote synthetische kwast ga ik alles vermengen. En dan aanbrengen. Zo, de Jennifer Lopez Live It Up make-up look is af. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. De gele lippen zijn niet helemaal uitgekomen zoals ik wilde. Ze zijn iets te flats. Ik had ze meer in deze gele kleur willen hebben zoals op mijn nagels. Ik draag trouwens Banana Pop van L'Oreal op mijn nagels. Maar ja, het is dus omdat je met oogschaduw de lipkleur maakt. Altijd een beetje dat je niet helemaal weet hoe het eruit komt. En het is wel gewoon een leuk alternatief. Leuk iets om te proberen ook met draagbaardere kleuren. Dus bijvoorbeeld een roze oogschaduw. Daar is een keer een lipproduct van te maken. Er staan wel gele lipsticks. OCC heeft een gele liptar. Ik weet dat Suzanne die heeft. En dan heb je dus echt een dekkender effect. Ik denk dat Jennifer Lopez zelf ook die liptar heeft gebruikt. Maar vastnog wel heel cool om het een keer zo te proberen. En het is totaal niet draagbaar. Maar ik hoop dat je het toch leuk vond om deze look te zien. Omdat ik wil ook wel een keer iets heel ondraagbaars doen.
En ook weer iets heel anders. Want ik zat heel erg een beetje in de Adele looks. En ik zie dat nu heel veel grote winged eyeliner. Veel nepwimpers. En dan een hele zachte bruine ooglook. En dat is heel veel artiesten hebben dat tegenwoordig. En ik dacht, ja, ik moet iets anders. Anders is elke week een look zo. Ik vond het heel cool om dit te doen. Hopelijk vond jij het ook leuk om te zien. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal om up-to-date te blijven van al mijn make-up video's. En dan zie ik je de volgende keer weer. Tot de volgende keer!